Rode JC dus tegen Excelsior. Rode JC heeft een nieuwe coach. Althans, het heeft de coach die het nog altijd heeft. De interimcoach Raymond Attenveld. Hij kon bijtekenen voor een jaar, omdat de eerste keus Bert van Marwijk te weinig mogelijkheden zag in Kerkrade. En dus werd het de tweede keus Raymond Attenveld. Maar ook daar zijn de fans best tevreden over. Ja, ik vind het wel een goede zaak dat hij bijgetekend heeft. Hij heeft het de laatste weken goed gedaan. Hij kent Roda, een jonge vent. Hij heeft wel lef en moed. Dus ik vind het wel een goede zaak. 40 jaar oud, ja, heeft het de laatste weken goed gedaan. Toch werd er in de laatste 5 wedstrijden niet 1 keer gewonnen door Rode JC. Dat moet dus vanavond zeker gebeuren om in dat linker rijtje te blijven. Terwijl Excelsior in de laatste 4 wedstrijden 10 punten wist te pakken. Uitstekende resultaten dus voor het team van Ton Lokhoff. Rode JC, het miste geschorste Sibuma Ramsey. Daarom zijn de basisplaatsen voor Jan-Paul Sijs en Oper. Kujovic is nog steeds de eerste doelman, omdat Castro geblesseerd is. En verder de bekende namen van de laatste weken. Excelsior, dat kan weer beschikken over Slory en Bruins. Allebei helemaal goed, fit en niet geschorst. Siemer is geblesseerd en Van Dieren wel geschorst. En voor hen spelen Gio Velasco en Luiks. Het commentaar bij de beelden is van Vincent Schildkamp. Vorige week profiteerde hij van de schorsing van Andrele Slory. En vanavond staat Robert Braber dankzij een sterk optreden tegen ADO Den Haag en een blessure bij Eldridge Royer opnieuw in de basiself van Ton Lokhoff bij Excelsior. Voskamp. Bruins Slory binnendoor bij La Chambre. Prachtige paas van Bruins. De kans voor Excelsior. En Slory ziet geen mogelijkheid om de bal bij Gio Velasco te krijgen. Nog altijd Excelsior en hier is de bal gespeeld door de Vouw. Maar een goede eerste mogelijkheid voor de bezoekers. Nu is Van Damme weg namens Roda. Ontdoet zich van Drost. Van Damme is snel. Cissé voor de goal. En bij de tweede paal Au-pair. Probeert de bal terug te leggen op Cissé. Graafland uit zijn doel. Geen overtreding van Cissé. En zo is het een leuke opening tussen Roda en Excelsior. Met direct al 2 gevaarlijke momenten voor beide doelen. Excelsior houdt het speelveld heel klein. Er is nauwelijks ruimte voor Roda om te combineren op de helft van Excelsior. Mewis. De Jong. La Chambre, Au-pair meldt zich. Mooie lichaamsschuimbeweging. Cissé, wellicht met een schietkans. Ja. Dat is mooi gevoetbal door Rode JC. En Graafland bokst hem maar net buiten het doel. De Vouw. Krijgt de bal terug van Au-pair. Cissé heeft ruimte. Weer Sekou Cissé. Nu dan de openingstreffer. Nee, de paal. Dat is toch een beetje het manco van Cissé. Die zichzelf altijd veel kansen schept in de wedstrijd. Maar een afronding nog wel eens het laat afweten. Hier doet hij niet zoveel verkeerd. Dan heeft hij gewoon pech dat de bal op de paal belandt. Een goede start van Roda. Overtreding nu van Bruins. Ten opzichte van Mewis. De Jong met de vrije trap. Sai staat vrij. Sai is weer de redding van Graafland. Het is een wonder dat Roda nog niet gescoord heeft in het eerste kwartier. Helemaal vrij. Jan-Paul Sai is toch, staat hij bekend als een van de beste koppers van Roda. Maar uit het oog verloren door de verdedigers van Excelsior. K eerder bij de bal dan Voskamp. Zat zeer geconcentreerd te verdedigen. Pamadou K. Cissé. Au-pair Van Damme vroeg om de bal. Kan die er nog bij? Ja, dat kan die. Door zijn inzet weer een hoekschop voor Roda. De wedstrijd is pas 20 minuten oud. Maar het is al de 5e hoekschop van Roda. Cissé en Graafland moet zich nog strekken. De volgende, nummer 6. En nu zit Graafland er helemaal naast. Van Damme en Graafland dan klem vast. Maar het is de man die verreweg het meeste te doen heeft in de eerste kwart van de wedstrijd. De doelman van Excelsior. Bruins. Voskamp vroeg om de bal. En K was hem heel even kwijt en kan het corrigeren wel ten koste van een hoekschop. Even lucht voor de Rotterdammers. Die eigenlijk een kleine 25 minuten onafgebroken onder druk hebben gestaan. Spelervattingen van de voet van Bruins. Van Nieuwstad is mee naar voren. En de kopbal op de lat van Luiks. Gio Velasco. En dan Kujovic, die kansloos was op die goede kopstoot van de middenvelder van Excelsior, Kees Luiks.
Aandacht gaat vooral uit naar Van Nieuwstad. Luiks meldt zich ongedekt bij de eerste paal. En komt toch knap binnen. En zo is het nog altijd 0-0. Maar is het amusant vanavond in het Parkstad Limburgstadion. K. Cissé. Cissé naar binnen. Agustin. Agustin, ook hij naar binnen, kan uithalen met het linkerbeen. Goeie actie van Agustin in de redding van Graafland. Is prima. Ja, Roda speelt een uitstekende eerste helft, maar heeft nog verzuimd een doelpunt te maken. Dat is een beetje het probleem van dit seizoen. In de voorgaande 30 wedstrijden pas 34 treffers voor de Limburgers. Veel ruimte voor Luigi Bruins. Bruins, en dit is handig gedaan door Bruins. En de bal van richting van het. En bijna valt die bal nog achter Kujovic. Dio Velasco. Saez houdt de bal binnen en doet dat voor Dio Velasco. En de assistent scheidsrechter heeft gezien dat die bal achter is gewaaid. Hoekschop van Bruins. Mewes in de voeten van Slory. Vrije schietkans voor Slory. Die probeert die bal in de bovenhoek te plaatsen. Dat scheelt niet eens heel veel. De Jong. Cissé, mooie aanname langs Bandjar. En die gaat de eerste gele kaart van de wedstrijd krijgen. Dan lijkt hij op het laatste moment nog in te houden. Dan is het de vraag of Cissé geraakt wordt. Spelervattingen op het algemeen getrapt door Agustin of De Jong. Ditmaal is het Agustin, indraaiend. Verlengd door Luiks, dat zal de bedoeling niet zijn geweest. Saez wellicht en K en de goal. Half om half van Bamodou K, die zeer tevreden is met dit doelpunt. Het is volkomen verdiend. Maar het heeft even geduurd voordat Roda uiteindelijk op voorsprong komt. En K neemt alle tijd om het te vieren. De aanvallers van de ploeg uit Kerkrade kregen de nodige mogelijkheden in de eerste helft. Dus is het niet heel verwonderlijk dat het doelpunt uiteindelijk komt van de voet van een verdediger. De zoveelste spelervatting, nu valt de bal een keer goed. K mikt de bal in de bovenhoek. Uit de soort halve omhaal. Mooi doelpunt van de centrale verdediger van Rode JC. Bandjar. Bruins. Die ziet Slory vertrekken uit de rug van La Chambre. Kujovic twijfelt even. Slory voor de goal is Voskamp helemaal vrij. Omdat de K moest oversteken. En die weet de voorzet van Slory voldoende te blokken. Dat was een goede mogelijkheid voor de bezoekers. De foul. Beweging bij Agustin. Gezien door de foul. Mooie paas Agustin. Goede aanname. Markeert niet veel aan de actie van Kemi Agustin. Mikt de bal uiteindelijk ruim naast. Maar de loopactie was prima. De aanname was goed. En het schot miste wat gif. Cissé. Cissé met de versnelling langs Bandjar. Cissé overzicht. Baudor met een van zijn eerste balcontacten. Komt niet tot een schot. Blijft de bal wat hangen. En au pair dan nog bijna. Luiks verdedigt rustig uit. Dio Velasco. Slory uit de rug van La Chambre. Dat is altijd zo'n moment dat Slory dat voor elkaar krijgt. En nu schiet hij in een korte hoek. Dat was nog alleszins verrassend. Al moet gezegd dat Kujovic die korte hoek wel goed afdekte. De bal daar vanuit de diehoek eigenlijk niet in kan. En Roda is wat twijfel in de ploeg geslopen. Moeten we nou op jacht gaan naar de tweede goal? Dan consolideren we de 1-0. Het spel van de Limburgers is er daardoor niet beter op geworden. Bruins vrijgespeeld. Bruins heeft wat ruimte. Bruins met een schitterende paas op Slory. Voor de goal is Voskamp en bijna de bal een eigen doel gewerkt door K. Maar uiteindelijk sterk verdedigd door diezelfde K. Want anders had Voskamp de 1-1 kunnen binnenschieten. Schitterende paas van Bruins op Slory. Excelsior dicht bij de 1-1. Nog wel de hoekschop voor de Kralingers. Dezelfde Bruins. Schot van Drost en de redding van Kujovic is noodzakelijk. De foul. Opening op Saez. Die krijgt de bal dan niet bij Mewes.
Overtreding van K. Vrijtrap snel genomen. Er ligt ruimte voor Kees Luijks. Bij de tweede paal staat de Steur helemaal vrij. Dat is gezien door Luijks. Steur met het nodige risico. Hij moet het zo doen. En dan moet je ook wat geluk hebben. Een metertje naast de goal van de Kujovic eindigt de inzet van Steur. Cisse. Terug naar de man van de inworp, Bodor. Cissé tussen twee van Excelsior door. Dan legt hij de bal keurig terug op Aubert. En kan dit de beslissing zijn? En dat is het ook. En het is een fraaie beslissing ook. Van Andres Aubert. Na een goede voorbereidende actie van Sekou Cissé. Daar waar Roda met name in de eerste helft het goede voetbal heeft gespeeld. Scoort het in een veel mindere tweede helft. Via K en Aubert. En maakt het zo een einde aan een serie van vier wedstrijden zonder overwinning. Overtuigend ingeschoten door de spits van Rode JC, die zijn negende van het seizoen maakt op aangeven van Sekou Cissé. Blom fluit voor de laatste keer. Roda haalt met een 2-0 overwinning op Excelsior uitzicht op de play-offs. En Excelsior moet toch weer vrezen na deze nederlaag, na een serie van vier wedstrijden zonder nederlaag, voor de na-competitie. Overtuigend was het niet, maar wel verdiend. Roda wint met 2-0 van Excelsior. Maak een mooi doelpunt, een belangrijk doelpunt, het eerste van dit seizoen. Maar wat deed je daarna? Ja, ik heb geloofd tegen LBK Bushiba dat als ik doelpunt maak, dan ga ik naar hem toe. En dan ja, maak ik die doelpunt in eerste instantie, wil ik salto maken. Maar dan, dan realiseer ik dat ik moet meteen naar LB. En dan heb ik rennen en dan blijft de jongen rennen naar mij toe. Zo, maar het was een mooie doelpunt. Het lijkt wel of een paar ploeggenoten van jou je wilden tackelen, maar je was zo snel, ze konden je echt niet achterhalen. Ja, ik was Speedy Gonzalez, daarom. Hij kan niet mij pakken, weet je. Piep, piep, voem. Nee. Maar kijk, zo, hij maakt die goal nooit meer. Ik geloof een omhaal. En ja, die gaat zo traag en hij valt meer in het kruis. Kijk, voor hem is het een mooie goal. Maar ja, voor ons was het gewoon een domper. Voor jou persoonlijk is het ook een mooie dag. Want ja, je bent nu ook coach voor volgend jaar. Ja, dat is fijn. Die onduidelijkheid is weggehaald. De spelers vinden het fijn. Ik vind het fijn. De staf vindt het fijn. En dat geeft alleen maar rust. Dus dat is een bonus. Dan zie je K op jullie aflopen. Wat denk je dan? Nou ja, dat is altijd angstaanjagend als een paar op je af komt lopen. Maar ja, was hartstikke blij natuurlijk dat hij de goal maakte.